haat wij dan wat? Ek een traditie in het karbitje. Nee, hoe lang doe je hem dit al? Nou, ik doe het zelfs al een zandje hier. Maar op dit plak doen we het ongeveer een jaar of 6 zo'n. Ja. Wat maakt dit plak zo bijzonder? Nou, je komt wat meer publiek. We staan in de tijd wel in Sibrande Hoes, maar ja, daar komen net zoveel mensen. En de gezelligheid is vooral dat er een protte mensen komen. Dat maakt het leuk. Ja, want je hier altijd toch is het eerste schat nog een prominent uit de regio. Is dat dit hier gebeurd? Nee, dat hebben we dit hier net in. Maar er is correct, voordat je hem hier kwam, wie er toch nog een bekende Fries. Dat wie de burgemeester. Die had ook even een rondje schatten. En wat vond je ervan? Nou, hij vond het helemaal geweldig. Ja, prachtig. En wat maakt het voor jou dit karbitje zo bijzonder? Waarom doet het elke keer weer? Ja, te gerwezen met een protte meisje en dat is gewoon hartstikke gezellig. Aanstaan gaan we even lekker warm met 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 een man of 60. Het is traditie, het is cultuur en ik vind het prachtig. Ja, want hoeveel ga je in je steen? Ik ga correct een 32 telt. Nou, dan zul je ook nog wel 1 of 2 sneuvelen, hè? Zo gaat dat. Nooit bang dat er wat gebeuren zal? Nee, het is altijd goed gaan en zoals bier en zo. We drinken net een heel soort bier, zo met het karbitje. Dat komt Jon ook wel. En dan is er net volle te rijden. Probeer je hem dit een beetje aan te houden? Ja, nou ik hoop al dat de volgende generatie nou het een beetje oorpakt. Dus hebben we het van mij al even over. Want ja, het wordt al moeilijker om een aantal mensen bij te krijgen. Het wordt stadig gewoon weer moeilijker. Ja, en dat zou wel jammer zijn dat zij zijn voetgot, hè? Ja, het moet wel blijven, vind ik. Het jet bij deze regio en het is cultuur.